Ja, voor alle festivaldangers en voor de thuisbluwers is dit K-route op Oeral. De kickboxers van Rotterdam-Zuid speel je in een voorstelling van het Rood Theater. Actrice Margie Wittermans nam je mee. Ze stier verliezen hier op Oeral in een stuk Thierry Hyde, Joop Wittermans. Ik moest graag deze voorstelling zien. Doet we daar vregen van waar is het heen? Ja. Waarom ben je zo benieuwd naar? Omdat ik ontzettend fan ben van Jetse. Jetse Batelaar, die volg ik eigenlijk wel. Met de voorstelling die hij maakt. Dat is de regisseur, hè? Ja, de regisseur. En omdat het zijn geen acteurs. Dus ik ben heel erg benieuwd wat hij gedaan heeft met deze kickboxers. Hoe hij hier een voorstelling van heeft gemaakt. Dus ik ben zeer nieuwsgierig wat eruit komt. En dat doet Jets altijd. Die is een beetje op het randje van toneel, niet toneel. Die laat de maatschappij zien. En die echte maatschappij zien. Dat vind ik heel boeiend. Het is toch te gek? Kijk dat nou. Ja, dit is Mats, broer van Margje. Ik acteur. Is het ook kickboksen? Ja, Liesbietje. Liesbietje? Liesbietje, Ja. ja. Nou, er is dus net een voorstelling op Oeral. Wat is het volgende verhaal? We gaan met z'n drieën toneel. Mats, ik en Joop. Dus Hard werk. Ja, vader, dochter en zoon. En broer en zus. Wij met z'n drieën gaan de planken op. Een familiedrama. Ja, heel leuk. 9 en 10 november in de Lawei, première. Dus kom kijken. Goedenavond. Het begint al tige bevreemdend. Goedenavond. En dan? Een soort burgertruttige scène bij de bakker. Nee, maar het brood is al gereserveerd. En bij de dokter. Hallo, ik had een afspraak bij dokter Panzo. Mag ik even kijken? Ja. Doet u uw shirt maar uit en uw broek mag aan blijven. En een douche. Wat de jongens ik doggen, maar vooral hoe ze het doggen, werkt het publiek ongenadig op een lachspieren. In de taaiefter stellen ze haar voor als hege ambtenars, maar de bijpassende cultuur. Zijn er nog opmerkingen naar aanleiding van de notulen? Nee, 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 nee. Of ja. De vergadering neemt dan ondanks de bitterballen een onverwachte wending, maar de ontboezemings van de voorzitter. Nee, is het meestal alleen aan een tafeltje voor twee. Dat vind ik heel droevig om te horen. Meneer Van Kemenade, want u bent een heel mooi mens. Voorzitter, kunnen we nu door? Dit overschrijdt voor mij een grens. Nou, Margje. Oh, geweldig. Ja, hè? Ja. Daar zijn we mooi gestonken. Ja, we hebben hier een totaal op verkeerde voet. Oh, fantastisch. Wij helemaal met die warming-up. Oh, wat gaaf en agressief. En oh, wat gaat het hard tekeer. Geweldig. Ik vind het helemaal super. Ik hou van ze. Ik vind jullie zo lief. Maar het publiek, echt, het publiek gaat zo van jullie houden. Maar was direct het idee van Jetse van, hé jongens, we gaan het helemaal omkeren? Of is dat in het proces ontstaan? Dat is in het proces ontstaan. Ja. Dat is meer eigenlijk in de pauze ontstaan toen we aan het repeteren waren. Want toen kwamen wij Met dansjes. Ja, met dansjes en muziek. Zo zijn we gaan zingen. En toen heeft hij dat zeg maar min of meer erin gebracht. En zo hebben we samen het gemaakt, zeg maar.
Petje af. Schellik is voor ons best wel heel ver. Maar is het zwaarder dan een wedstrijd? Ja, 2 keer per dag optreden. Ja? Heen en weer fietsen. De wind, we zijn het wind niet gewend. Het is een ander klimaat hier zo. Heel veel jongens hebben hooikoorts. Hooikoorts, hier is ziek. We zijn ook gewend t-shirt te lopen. Hé, maar wat vinden jullie eigen vrienden van het stuk? Ja, die vind ik echt heel leuk. Al die jongens die hebben afgehaakt, die willen allemaal weer terug. Is dat laat? Ja, familie en vrienden die allemaal. Maar in het begin niet, of wel? In het begin niet. Nee, zie je? Sommigen die zijn afgehaakt, die willen nog steeds weer terug. Die willen gewoon terug. Ja, dat dacht ik wel. We zijn al zo ver, we hebben al zoveel optredens gedaan. hadden we nooit verwacht. Wauw. Op naar het volgende verhaal. Architecte Nienke Rikst-Jukema. Die is benaaid hoe het op oorlog stiert met het project Nieuw Schitteren. En wij tot er even niet in. Daar heb ik nou wel zin hoor. Zit er wat bij van familie? Was nog echt zien worst? Nou, waar ik heel graag heen wil is Nieuw Schitteren. We bouwen heel vaak voor de eeuwigheid. En tegenwoordig hoeft dat helemaal niet. Onze verlangens en onze wensen die verhoren zo snel de laatste tijd. Dus ik vind het vol interessanter om voor de tijdelijkheid te bouwen. Dingen die makkelijk weer oorkes breken en die nou aansluiten op onze behoeftes. En die zulke folies die jou daar heel veel inzicht in. Van hoe kun je tijdelijk toch kwalitatief goed bouwen. Oh, sorry. Het krijgt iets te licht detailleerd. Het is juist al eigenlijk in die spanbanden net matten. Maar ja, dat is natuurlijk net hier geen funderen in het duingebied. En het heeft natuurlijk ontzettend waait. Dus dat ben ik echt de windvangers hier. Ik vind de achterkant mooier. Wat dan? De achterkant is aansprekender. Oké, maar wat vind je van deze man? Maar wat is er zo bijzonder aan die achterkant? Dit wil je maar herinneren. Ja, nou ja, hier in het duingebied, herinneringen van vroeger, de campings op eilanden, die worden toch wel kenmerkt door de waartenten, weet je wel? En die zus hier aan de achterkant is die vorm. En het geheel komt mij heel bekend voor, want ooit is op een wereldtentoonstelling van een Russische architect, is voor het Philips-paviljoen. Wacht even, het is een kreks van die Russische generaals, die hebben van zulke hele hege petten. Dat dit wel een beetje. Ja, misschien is die Russische architect destijds daar wel heel erg door geïnspireerd geweest, omdat dat weer zijn jeugdherinnering is. En misschien die architecten die dit nou ontworpen hebben, is misschien de waartent wel hun jeugdherinnering. Een combinatie van de waartent en Russische generaalspetten. Ja. Oh, prachtig. In Zweden heeft in het bos heeft dus een boomhuttenhotel. En die omjouwing daar in Zweden, daar zitten ze echt maar van ja, er gebeurt hier niks, er is hier niks. En toen hebben ze die boomhutten. Lokale mensen hebben toch al die kunstenaars vregen om boomhutten te bouwen waar mensen dan in kunnen logeren. Dat is een soort met bed en breakfast. En dat is een doorslaandgevend succes. De hele wereld wil daar sliepen. En dat ben ik ding, dat is zo inspirerend wat leuk is voor u om van te leren van wat willen we maar die Waddenkust. Wij natuurlijk net bomen, maar we zoeken bijvoorbeeld in oude gemalen of in gemaaltjes zoeken we hele mooie bed en breakfasten op hele bijzondere plekken kunnen maken. Ja, dit is wel heel mooi. Het is een Lietsboortje eigenlijk, hè? Die verbinding is dan mooi, hè? Hoe dat dan die twee dingen bij elkaar komen, hoe zo'n sluiting dan zit. Zo primitief. Op het festivalterrein Westerkei is het feest in volle gang. Ik sluit je aan
Morgen is de schreeuwer Niek de Vries de gast. Hij gaat met Albert Jensma naar de voorstelling van Carina Kraft. Dankjewel voor het zien en ooit oeral.